Disse gruide luidt er nou nog wintersk en skraal bij. Blommen en kroeden sjoggen je nou net en dat bleut nou alle gedachten nexa, want hier wordt intensief op borken. Op de plakken dat het oor zo aanpakt wordt, sjocht de gruide er heel oors uit. De Wageningen Universiteit vindt dat eens Eltse melkveehouder een hoekenlaan onwezen mat voor sok kroederie gaslaan. Net alleen nog omdat het goed is voor gruidevogels, maar ook omdat het goed is voor de kou. Want er zitten wichtige mineralen en oorgoed gwot in die kroeden. Nou ja, die mineralen zijn essentieel voor een groei en de productie van melk. Maar er zitten ook stoffen in die voor de gezondheid belangrijk zijn. Er kunnen bacteriewerende stoffen zijn, bijvoorbeeld acubine in weegbree. Maar ook paardenbloemen hebben stoffen in zich die goed zijn voor de lever. Wat er de kou in giet, hoege je dan net meer in het voer te dwaan. En het scheelt ook in het gebruik van antibiotica, want de kou is zoener. Het is krekt als bij meesken. Dek in het ik in kweer om een stukje bruine ballen met vezels te eten. Boeren worden salikwols geen kroedendokters, want alleen nog bij kroeden red je het net. Het kan nooit alles vervangen, maar het kan wel bijdragen aan een gezondere koe. Lame kroeden en blom smiet fretten op met minder energie. Maar als je het kroedige gas mengen met gewoon gas, hoeft de melkproductie net in te zakje. We hebben voederproeven gedaan in Lelystad, waar je tot 20-30% bij kon mengen met kruiderij grasland zonder dat die melkgift op terugliep. Dus je kunt het best goed inpassen. Voor boeren kan het ook handig uitpakken, omdat Europa aan 100% van het boerenland broeken wil van natuurverbetering. En dat doe je met kroederieke gruiden. Want gruidenvogelpieken gaat er beter. Net al het lang komt in een beneming. Het is een heel beperkt pad wat er verbroekwerken kan. Misschien ook nog een hele positieve uitwerking voor de zoons van de beesten. En dat is natuurlijk volgens mij nog heel wat werk.